세시들레 상말로라 갸드지와라 상마 대우인기래 아니 마스크림 심해. 선스크림 주매 동화사 무슨 라다 어디 다 안 단지게라 깨져 톱면은 채서 가르치려나 단지 다른 간지 디 색소폰 다 스테이지 가라 다 퍼폼 치요라 온 다른 사람이와 디레게 마사 당고시킨소 비디오 나 통이기라 다른 사람이와 디 차고래 아니 단지게라 다 색소폰 당가 돼 다리치 모터나라 다 깨디치 라데더라 코 딱다 톱면은 색소폰 당 레샤라서 색소폰 당 디코랑기다 디인데 노튼까지 탭지도 노트까지 어디 네가 레도 어디 랭가 조이 아니 간지 지라다 색소폰 당가 준게 색소폰 렌레도 나라 야. 아니 색소폰 야우 땅투예 땅투예. 아 시데디스 스트레스야. 아마 스트레스 카리르다 디기 마 디데지 민톤 냥가도 마디 아니 디기 카리 삼고도 주주 간지 야고 땅그 삼기데 야. 아 야. 네, 디기 숨어 당긴 배. 되게 기타다. 피아노. 야, 아니 정말로라 제요. 아니 간지 칸데 당기 메케란서 커멘트 나라. 당 엄마 커멘트 나로 나 코랑기 칸데 당기도. 안젤라 제요. 당고 당가 돼다. 다 야고 당마 쉬we. 다 줘. Do adel taayta. Ja, goed. Stik een instrumentje in elkaar. Eerst vanaf doen en dan mag je op de stoel gaan zitten. En dan hou je bij hen doen. Is het goed? Als het hier een beetje rustig is voor jou. Ja, mat 2 wordt 8 binnenkort. Ja. Dan moet je dat zien doen. De zenuwen slaan toe bij iedereen, merk ik. Dat is niet goed. Dat is een vraag, maar het lukt er toen niet. Ja. Dus als we straks een filmpje van hoe bekijken, dat is deze. En dan al daar. Nou, niet te hoog opleggen, want dan gaan het al verder alvast. Weet je verschil. Heb je niet gehoord? Nog een keer. Hallo, ik ben Jaco Raas en ik speel alt saxofoon. Не бопер, что ты будешь.
Lijkt erop alsof we vanaf de slagbank moeten komen. Oké. Moet ik weer even lang trein? Nee, dat is goed zo. Daar gaan we zeker. Zo, ja, die is altijd. Dat is niet zo erg. Doe maar. Zo. Voilà. Ja. Hallo, ik ben Matwi Proskura en ik ben spelen klarinet. Oké. Hallo, ik ben Dandy en ik speel saxofoon. Ja.
Zo, dames en heren, we zijn aan het einde gekomen van deze kleine voorstelling. Morgen is er een grote voorstelling. Dat duurt van 5:30 tot 9:45. Dan komen alle mensen die langer spelen dan hen aan bod. Maar dat is nog te veel van het goede om te komen luisteren voor de niks. Dan willen we volgend jaar daar wel een keer voor uitnodigen als we een stapje verder zijn. Goed, ik stel voor dat jullie allemaal een keer gaan naar hier komen met jullie instrument. En dan gaat Sophie ook nog eens 어, 다 사스캔지 빼고 다스타리 문에서 아, 시험하세 빼고 당수 고요 한다 되는 말 보지 되는 말 리사 랑 부여야고 당서요 빼고 당수 단다 고조지 아니니 시백 컨티뉴링 못인데 말아 티치니 칼레레 스테이지 간다에 친구들이 정말 놀라래라서 니 단예만지 실가 꼭 빼고 당수 지금 마가니요 한 차스타 로드웨이 님도 팀디 당하라가 도시